Het wie maar een grieze boel van de maan en van de midden van het grootste pad. Ja, dan heeft het door dus even wat ruim, stooruim, droege perioden. En dan krijgt het waar wat een kil karakter. Maar toch zal de maaitijd het komende weekend invallen. En dat begint dan op sneeuw vooral. Maar ik morgen hebben wel aardig hege temperaturen. En de natuur, ik hoor het bij hoe die daarop reageert. Wel, als het door het waar gaat, dan begin ik maar eens even met het waar van vannacht. Lichte ruim, ik nog wel droege perioden. Temperaturen vannacht zat tussen de 2 en de 4 graden. Een vrij koude nacht dus. En de wind die komt uit het zuidwesten naar ons zuiden. En die is zwak of matig, maar kan letter in het waardgebied alles even vrij krachtig wezen. Morgen hoe die. Op een grijs waar, donker waar, bewolking, is ruim, lichte ruim, soms ruimt het stevig trouwens. En dan hebben we temperaturen monodijs tussen de 11 en de 14 graden. Tjoch, dat begint op maaitijd te lieken. En het is dan tige groeisem. De wind die komt morgen uit het zuiden en het zuidwesten mee, is matig en vrij krachtig en neemt stadig gewoon auw. In de jontijd in de nacht nog altijd een paar buien, dan zetten we terug naar het fruitjoch. Op sneeuw een temperatuur om bij de 11 of 12 graden heen. Een buikje misschien in een petite mantijd, maar hoe dat je toch aardig droeg en staat er gewoon meer zinnen. Ja, en dan komt de sneeuw, maar 17 graden, maar droeg waar, de zinnen erbij. En dan bedoelt het ik in de middag nog vrij lang warm. Ja, die simmertijd is er. En maandag is het nog warmer, komen we in uw provincie gemiddeld uit op 18 en 19 graden. En dan is het echt maaitijd. Nou ja, we moeten morgen maar weer even in het waarsjen.